Ed Elkhuizen, zoon van. Waar komt het idee vandaan? Alice, dat idee is geboren uit het feit dat er een aantal mappen en een koffer met materiaal bij mij thuis lag. Eerst aan de zaak. En dat op een gegeven moment denk ik, ik wil eens een keertje gaan inventariseren hoeveel werken mijn vader destijds heeft gemaakt. En hoeveel waren dat er? Nou, ik dacht van dat zullen er 2... hooguit 300 zijn, maar uiteindelijk zijn het ongeveer 500 producties geworden. En ja, we zijn hier een jaar mee bezig geweest. En je vond het zo mooi, en waarom Brugman? Waarom heb je gekozen om het hier te exposeren? Toevallig kwam ik een keer hier binnenlopen, want ik was wel op zoek in de regio naar een geschikte locatie. En toen kwam ik hier een keer binnen in de winkel voor heb je, of achter moet ik zeggen, want dit heb ik, koop ik wel af en toe ook zelf wat schilderspullen. En toen liep ik hier, toen dacht ik van, hé, dit is nou een geschikte ruimte. Het was vorig jaar, februari is dat geweest, samen dat Humphrey Brugman toen de aantekening heeft gemaakt dat we vandaag een opening zouden hebben. En hoe zijn de reacties tot nu toe? Nou, Alice, ik sta versteld van de positiviteit die hier van uitstraalt. En dat van een ieder tot nu toe alleen maar zegt van, wat is dit ongelooflijk knap. Ben je trots? Zeker, uiteraard. Uitermate trots dat mijn vader zo'n productie heeft gemaakt. En hier op de expositie hangen nu 70 stukken. We hebben ook een aparte catalogus uitgebracht. Daar staan ook nog eens een keer 70 stukken in. Frank heeft een video gemaakt, die is ook nog te koop. En daar worden 300 werken in verwerkt. En ik heb ergens nog een USB-stick, daar staan alle 500 werken op. Dus voor de echte geïnteresseerden die op een zondagmorgen met slecht weer willen gaan kijken, u kunt bij mij komen. Frank Elkhuizen, middelste zoon van? In één keer goed geraden. Ja, klopt. Er zijn nog 2 jongens boven en nog een zusje. Maar ik ben in het midden, ja. Waarom is Voorburg gekozen om te exposeren? Nou, dat is heel simpel. Mijn pa, die heeft vanaf zijn trouwdag en kort daarna tot zijn dood op de Noorderburglaan 33 gewoond. Tegenover Albert de Mote, de beeldend kunstenaar. En schuin tegenover Pa Koppen, de klarinetist en Nestor van het Forum Adriani. Wij zijn opgegroeid aan het zwembad, aan de Broeksloot, bij de Wilgenbomen, Noorderburglaan, Boerenbos. En dat was ons speelkwartier, ons domein. En ook van pa, want hij schilderde daar. Wat voor man was uw vader? Hij was akelig slim. Het was een hele kunstzinnige man. Hij kon heel goed piano spelen. Hij kon heel goed toneel spelen. Hij was altijd aan het tekenen. Als kleine jongen had hij al een schetsblokje bij zich. En dat heeft hij zijn leven lang gedaan. En vooral toen hij op de Noorderburglaan woonde, aan die Broeksloot, werd hij geïnspireerd door de natuur. En hij schilderde, hij tekende, hij ging naar buiten, was altijd buiten aan het werken. En ja. Tot wanneer is deze expositie te zien? In Kunstcentrum Brugman draait dit tot en met maandag 28 januari. En ik kan iedereen aanraden om toch te gaan kijken. Vooral voor mensen uit Voorburg en omgeving. Omdat er heel veel werk te zien is van Voorburg. En dat is er uit de tijd, want hij is in 66 overleden. Hij is niet oud geworden. Hij was maar 2 weken 58. Maar hij heeft dus Voorburg geregistreerd. Bijvoorbeeld, daar kan je straks kijken, daar hangt een schilderij van het Huygenshuis. Die flyover, dat is er niet. Het Huygenshuis staat toch helemaal in de natuur. Wat we hier zien, daar was hij gek op. Gesloopt. Is er niet meer. Dus voor mensen die een blik willen krijgen van Voorburg en omgeving, heeft veel in Den Haag, de zee, het strand, die moet echt komen kijken. Uw vader is ook raadslid geweest, klopt? Hij heeft 12 jaar in de gemeenteraad gezeten. En ja, dat verrast ons. Die man had dus 6 kinderen. Ja, en niet allemaal schatjes. Hij had een drukke baan. Zat in de gemeenteraad. En hij heeft dus in een periode van nog geen 20 jaar ruim 400 aquarellen gemaakt. Hoeveel kosten de werken die hier hangen ongeveer? Varieert tussen de 45 en de 190
of 200 euro en dan krijg je ze met lijst. En dat is ook de bedoeling een beetje om het niet te duur te maken. En wij vinden dat dit werk onder de voorburgers en de Haagenezen moet komen. Het moet weer aan de wand hangen en niet in de kast. Dus matige, bescheiden prijzen. We willen er goed bedoeld vanaf. Mijn naam is Arthur, Arthur Marieu, kleinkind van Jacques Elkhuizen. En wat is jouw favoriete werk? Ja, daar staan we voor, het kampvuur. Het is kleurrijk en ook het deel met houtskool. En het kleurrijke past ook wel een beetje bij mij. En het past bij een ander schilderij wat ik thuis heb, van iemand anders. En schilder jij zelf ook? Nee. Nog nooit gedaan? Vroeger graffiti's. Maar ik mag eigenlijk niet zeggen. Die knippen we eruit. Wethouder Astrid van Ekelen, hoe voelt het om deze tentoonstelling te openen? Ja, ontzettend leuk. Het is heel druk en je voelt ook heel veel warmte bij de mensen. Volgens mij is het ook een soort reunie van de familie. Er zit ook wel wat emotie bij. En prachtige werken. En hou jij van aquarellen? Ja, ik hou zelf ook van aquarellen. Ik vind het heel mooi. Ik heb ook wel mooie doeken gezien. En ik heb begrepen dat er veel te koop is. Dus ik ga nog even op mijn gemak rondkijken. Goedemiddag Humphrey. Ik vraag me af wat Brugman voor de mensen die het niet weten is. Ja, Brugman is eigenlijk een soort van kunstcentrum. Alles op gebied van kunst en cultuur. Er worden hier schilderlessen gegeven. Er zijn hier zo'n 17 docenten die hier de hele week door lesgeven. 300 cursisten per week. Verdeeld over 3 ateliers. En dan hebben we natuurlijk ook een speciaal zaak in teken- en kunstschildersbenodigdheden. Het zijn artikelen voor de student. Maar ook voor de tussenliggende kwaliteiten, maar ook voor de professionals. En dan hebben we zeg maar de gallery. De gallery worden zeg maar inderdaad exposities gegeven voor de plaatselijke kunstenaars. Professioneel, als zowel de goede amateur, zeg maar.